we gaan zo meteen luisteren naar het mooie nummer You've Got a Friend. En dat is vertaald door Carmen Nazarski. En 2 mensen die dat gaan voor ons brengen zijn Theo en Enid. En die zijn hier in de studio aangeschoven. Welkom mensen. Dank je wel. Het is een heel bijzonder nummer wat ze vertaald heeft. Want waarom en wat is de gelegenheid daarvoor? De gelegenheid was eigenlijk mantelzorg. Ja. Het was een soort manifest. En Carmen die dacht daar laatst aan. En die zei, Enid, kom weer dan niet zingen? Ik ja, wil ik best zingen. Dus toen zochten we even een gitarist erbij. Eigenlijk bassist. Maar, ja, jullie zijn een gelegenheidsduo om dit nu samen te brengen. Ja. Ja, je vertelde zojuist, jullie doen dat al vaker samen, zo'n nummer brengen. Nou, we kennen elkaar eigenlijk wel uit de muziekscène, uit Roggel. Ja. Komen we allebei. En we hebben wel eens vaker samen opgetreden. Meestal gelegenheidsmomenten, niet altijd. Soms bands, hè? Ja. Soms, ja. Ja. Dus, Dit is nou een nummer met een bepaalde tekst. Als we gaan we zo meteen natuurlijk naar luisteren. Wat is de strekking van de vertaling? Waar gaat het over? Het gaat eigenlijk van, ik ben er voor jou eigenlijk. Ik ben er voor dich. Ja. Dat staat eigenlijk. Ja, want dat is ook de strekking met de mantelzorg. Hè? Ja. We weten allemaal dat het tegenwoordig echt aan de orde van de dag is. Iedereen is bijna wel een mantelzorger. En sommigen zijn dat kortstondig, sommigen heel langstondig. Sommigen zijn dat een korte periode, maar ook een korte tijdsbestek. En anderen zijn het 24 uur. Mm-hmm. En dat is nogal respectvol om daar een keer een lied voor te mogen maken of te mogen zingen, of niet? Ja, en daarom ga ik toch over in het dialect. Ja, dat mogen. Want het lied is eigenlijk ook in het dialect. Ja. En daarom is het mooi om daar gewoon Nederland in de dagen in november bij stil te staan. Maar nu ook nog eens gewoon, zeker die donkere dagen voor kerst. Ja. Dat vult dan voor, zeker als de dagen korter zijn en de nachten langer, dan kan het voor sommige mensen nog eenzamer voelen eigenlijk. Het zou bijna wel een soort volkslied, Limburgs volkslied voor de mantelzorg kunnen worden. Ja, wie weet. Gaan we hier ook nog ergens anders mee optreden? Nee, dit is de eerste keer. Ik weet niet wat gaat komen. Nou, mooi. Ja. En wie is het om dat nummer te spelen? Is het een moeilijk nummer? Is het een makkelijk nummer? Ja, nou, het is niet heel moeilijk, maar ik moest even mijn gitaarskills weer oppoetsen, omdat ik normaal bas speel. Ja, en nu op de gitaar. Ja. Nou, we zijn heel benieuwd. Dus ik zou zeggen, want wie heeft het in het Limburgs, het nummer? Ik ben er voor dich. Ik ben er voor dich. We gaan luisteren samen naar het mooie nummer Ik ben er voor dich, gebracht door Theo en Enid en geschreven door Carmen Nazarski. We zijn alleen, verdrietig, en er is niemand om dich heen. En alles was duizelig fout. Doet die nergens even toe, laat die gedachten gaan. Naar mij en alles wat we samen doen. Neem alleen mijn naam en du weet ik hoe ik ben. Ik kom eraan, ik kom naar dich heen. Wil je naar je weer of geen weer? Kom eraan en doe dat jij. En ik ben er, ja, ik ben er voor dich. Het is zo duister en zuur. En de lucht die kijkt zo grauw. En de kooi, die raakt zich tot in die ziel. Oh, dan stond je en raapt zich bijeen. Want du bist niet alleen.
nummer alleen mijn naam. En doe weet, ik kom eraan, egal hoe ik ben. Ik kom naar dich toe. Een zomerwindje weer of geen weer. Ik kom eraan en doe dat geen. En ik ben er, yo. Het is toch fijn te weten, du bist niet alleen. Als nu zo onverschillig zijn. Over die gallen, die laten vallen. Laat hem eens moord niet binnen. Laat ik niet kennen. Nummer alleen mijn naam. En doe het, egal hoe ik ben. Ik kom eraan. Ik kom naar dich toe. Zomerwindje weer of geen weer. Ik kom eraan en doe dat geen. En ik ben de yo. Ik ben de verdien. Oh, ik ben de verdien. Ja. Ik ben de verdien. Is toch fijn om te weten. Ik ben de verdien. Ik ben de verdien. Wauw. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw en kampeerwinkel Roermond.